Er was eens een beeldschone prinses met een bijzondere naam, Sneeuwwitje. Haar moeder, de koningin, had haar die naam bij haar geboorte gegeven omdat haar huid zo wit als sneeuw was en haar haar zo zwart als ernhout. Kort daarna stierf de koningin. Op een dag hertrouwde de koning met een mooie vrouw van wie nog nooit iemand eerder had gehoord. Niemand wist dat deze mooie, maar valse koningin eigenlijk een lelijke heks was die heel erg jaloers was op de schoonheid van Sneeuwwitje. Het volk moest aanbidden, dus hij moest de mooiste en de belangrijkste persoon in het land zijn en niet Sneeuwwitje. En daarom maakte zij steeds minder overgangen om er alsmaar nog mooier uit te zien. En zo kwam dat ze elke dag voor haar toverspiegel stond en vroeg: spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is de mooiste van het hele land? En steeds antwoordde de spiegel: Majesteit, zo mooi als u is er geen. Edele vrouwen, dat is het mooiste van iedereen. Maar Sneeuwwitje groeide op en werd met de dag mooi. Op een dag antwoordde de spiegel dan ook: O koningin, heel mooi bent u, maar prinses Sneeuwwitje is 1000-maal mooier. Razend van nijden zou de dag de Franse koningin een afschuwelijk plan om voor eens en altijd af te rekenen met Sneeuwwitje. Ze riep de jager bij zich en zei: ga op jacht in het bord met Sneeuwwitje. Dan laat je een ongeluk gebeuren, waarbij Sneeuwwitje om het leven komt. Onmiddellijk daarna kom je terug om aan mij en de koning het feestdienst te laten. Toen de jager terugkwam in het kasteel en vertelde dat Sneeuwwitje was gesloten door een wild dier, was de koning ontroostbaar. De koningin zei dat ze zich met haar verdriet even wilde terugtrekken. Hij ging ze direct naar haar toverspiegel, omdat hij altijd de waarheid sprak. Spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is nu de mooiste in Nederland? O koningin, geen mooie, maar prinses Sneeuwwitje is 1000-maal mooier. Dat kan niet. Dat kan niet waar zijn, je moet je vergissen. Sneeuwwitje is dood. Zij is dood. Het kan niet waar zijn. Wraak! Wraak! Wat kunnen ze daar? Sneeuwwitje nu bij de zee wachten. Op wie zij zacht en zijn zo charmant is hij nog immer de mooiste van het land.